De sociale advocatuur staat niet alleen. En dat zien we vandaag omdat vertegenwoordigers van alle geledingen van de Amsterdamse advocatuur hier zijn. Ook de grote kantoren, ook de commerciële kantoren, strafrechtadvocaten. We zijn allemaal hier om te laten zien dat het niet alleen gaat om de sociale advocatuur, maar dat de hele balie zich daarachter schaart, omdat de toegang tot het recht in het geding is. Als je jezelf minister voor rechtsbescherming wil laten noemen, dan moet je iets doen aan het stelsel. Dan moet je dat versterken in plaats van afbreken. Het gaat erom dat de overheid behoort te waarborgen dat ook de rechtszoekenden met een kleine beurs de toegang tot het recht hebben. En daarvoor zijn advocaten nodig die dat werk willen doen en die dat ook kunnen doen. Ja.